Ik wil me niet richten vandaag tot u persoonlijk. Dat we aan onze persoonlijke nood denken. We denken vaak aan onze kleine nood. Daar zijn we zoveel mee bezig. Dat wij verzuimen om te bidden voor de grote nood die nu in de wereld is. We zijn met onszelf bezig. En we denken de kleine dingen waarmee wij zitten. De kleine pijntjes die we hebben. En wat dan ook. Die beheersen ons leven. En die maken ons bezorgd. Enzovoort. Maar de nood in de wereld is groot. En er staan ernstige dingen te wachten in deze tijd waarin we leven. En daarom is het mij van belang dat ik zo met deze woorden de gelovigen aansporen om niet alleen maar te bidden voor hun persoonlijke zaken en aan zichzelf te denken. Dat is de kracht van het evangelie. Het evangelie heeft wonderen, het doet wonderen of niet. Het evangelie is bijzonder of niet. Daarom roep de kinderen Gods op om te verlangen naar het koninkrijk van God. Vanochtend, hoort u mij? Ja. Vanochtend werd ik wakker en ik moest denken aan mijn oma die altijd daar rechter achter in de kerk zat. En een van de dingen die mijn oma heeft geleerd is om altijd te vertrouwen op Jezus. Wat de omstandigheden ook zijn, hoe je ook voelt, waar je ook doorheen gaat, is dat je moet vertrouwen op Jezus. Want hij is betrouwbaar. En ik weet niet of u het gemerkt had, maar toen we net de naam van Jezus begonnen aan te roepen, te eren, toen gebeurde er wat volgens mij. Dus ik weet niet waar u doorheen gaat. Ik weet niet wat de moeilijkheden zijn die u momenteel moet facen. Maar Jezus is meer dan genoeg. Jezus is meer dan genoeg. I will exalt you. I will exalt you. I will exalt you, 'cause you are my God. I will exalt you. I will exalt you. I will exalt you. You are my God. You're my hiding place, my safe refuge, my treasure, Lord. You are my friend and King, anointed one, most holy. I will exalt you. Jesus, I will exalt you. I will exalt you. For you are
are my God. Yes, God. You're my hiding place, my safe refuge, my treasure, Lord. You are my friend and King, anointed one, most holy. Yes, you're my hiding place, my safe refuge, my treasure, Lord. You are my friend and King, anointed one, most holy. Because you're with me, because you're with me, Jesus, because you're with me, I will not fear. Jesus, because you're with me, Emmanuel, because you're with me. Oh, Jesus, because you're with me, I will not fear. Ik zing het voor iemand. Because he's with you, because he's with you, because he's with you, you shall not fear. Because my hiding place is my safe refuge, my treasure, Lord. You are my friend and King, anointed one, most holy. You're my hiding place, my safe refuge, my treasure, Lord. You are forever my friend and King, anointed one, most holy. Because you're with me, because you're with me, because you're with me, I will not fear. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, my fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. Because Jesus lives, you
and I can face tomorrow because He lives. All fear is gone because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Geef hem een goed applaus, come on. Dank u, Heer, voor uw tegenwoordigheid. Dank u, Heer, voor uw woord. Dank u, Heer, voor uw liefde. Dank voor uw goedheid, Heer. U bent waarachtig en zeer te prijzen. Uw naam, Heer, boven alle naam. Er is geen andere naam dan de naam van de Heiland. Heer, wij prijzen uw naam, o Koning der koningen. Heer, wij geven u eer en dank en aanbidding. Heer, u kent de harten van uw kinderen. U kent de bezorgdheid van uw kinderen. U kent de bezorgdheid in West-Europa. U weet alles, Heer Jezus. U kent de bezorgdheid in vele landen, Heer. U kent de bezorgdheid in Ethiopië en andere landen van Afrika. Heer, wij prijzen uw naam, o Koning der koningen. Want u bent waarachtig, Heer, en zeer te prijzen. Heer, meer dan ooit doen we beroep op u, dat u uw grootheid gaat betonen. Uw macht gaat betonen, Heer. Want u bent almachtig, Heer. U bent betrouwbaar, Heer. U kunt doen boven bidden en boven beseffen. O, dank u, Jezus. Halleluja, halleluja. Amen, amen. Ik wil me niet richten vandaag tot u persoonlijk. Dat we aan onze persoonlijke nood denken. We denken vaak aan onze kleine nood. Daar zijn we zoveel mee bezig. Dat wij verzuimen om te bidden voor de grote nood die nu in de wereld is. We zijn met onszelf bezig. En we denken de kleine dingen waarmee wij zitten. De kleine pijntjes die we hebben. En wat dan ook. Die beheersen ons leven. En die maken ons bezorgd. Enzovoort. Maar de nood in de wereld is groot. En er staan ernstige dingen te wachten in deze tijd waarin we leven. En daarom is het mij van belang dat ik zo met deze woorden de gelovigen aansporen om niet alleen maar te bidden voor hun persoonlijke zaken en aan zichzelf te denken en in de kerk komen om gezien te worden. Dat moet uit de tijd zijn. We komen in de kerk om God te zoeken, of niet? We komen niet in de kerk dat aan mensen ons zien, dat andere mensen ons geweldig vinden, dat wij zeggen, oh kijk, daar is ze, daar is ze, daar is hij, daar is hij. Nee, we komen in de samenkomst om de Heer te zoeken, om de Heer te prijzen, om de Heer te eren, om de Heer te verhogen, om de Heer de plek in ons hart te geven, dat zijn wil geschieden. We leven in een tijd, en allang is het zo, zijn er twee koninkrijken. Er is een koninkrijk van God, er is een koninkrijk van deze wereld, een koninkrijk van Satan. En beide koninkrijken zijn actief. En vooral de tegenstander is zeer actief, is zeer bezig om zijn wil te leggen op mensen. Om mensen te intimideren, om mensen moeilijk te maken. Maar kinderen Gods moeten gaan leren dat de vijand ons niet mag intimideren. Dat wij in de overwinning staan. Wij zingen elke week erover. Vandaag heeft broeder Dwight gezongen dat we geen vrees moeten hebben. Hoort u dat? En dat klopt. Maar dat beheerst de wereld in deze tijd. En ook helaas de kinderen van God. En daarom is de tijd aangebroken dat wij onze plaats als kinderen Gods gaan innemen. Pastor Lisek zong daarnet, we weten wie we zijn. I know who I am. Ik weet wie ik ben. Ik bedoel niet, ik ben Stanley. Ik weet wie ik ben. Ik weet, ik ben een kind van God. Ik weet dat Jezus aan mijn zijde staat. Ik weet dat God met mij is. Ik weet dat ik de genade van de Heer ontvangen heb. Dat God betrouwbaar is. I know who I am. Ik weet wie ik ben in deze wereld. Deze donkere, duistere wereld. En wat ook in de wereld gaat gebeuren, wij gaan ons klaarmaken, we gaan ons strak zetten. Om geen vrees te hebben voor de dingen die om ons heen gebeuren. En ons wordt zoveel angst ingeboezemd. Heel wat dingen worden gezegd
en gesproken. Maar wij weten, we zijn in de hand van God. Amen, amen. En als God met ons is. Als God met ons is. Amen. En God is met ons. Zeg God met ons. Dank u Jezus. Prijs uw naam, prijs uw naam. En daarom kinderen Gods, hou u stevig. Stevig in de dingen van de Heer. En geloof in Hem. Niet alleen bezig zijn met uzelf, met onszelf. Wij horen zoveel van die preken waar mensen worden zogenaamd opgebouwd. Waar mensen meer en meer aan zichzelf gaan denken. Laten we gaan denken aan het grote geheel. Aan het koninkrijk van God. Aan de genade van de Heer. Laten we gaan bidden en geloven dat God zijn doel en zijn plan in ons leven gaat bereiken. Dat God op een bijzondere wijze gaat werken in ons midden. In de wonderbare naam van Jezus. Ik zei al, er is een koninkrijk in deze wereld. Maar ik zal beginnen met het koninkrijk van God. We moeten verlangen hebben dat Gods koninkrijk zich meer en meer openbaart in ons midden. Daarom bidden wij dagelijks. Wat bidden wij dagelijks? Uw koninkrijk komen. Heeft de Heer ons geleerd om dat gebed te bidden. Maar we bidden dagelijks, Heere zegen mij, Heere zegen mij, Heere vul mij, Heere doe mij dat, Heere geef mij dat, Heere ik dat, Heere ik wil dit hebben, Heere geef mij een nieuwe auto, Heere geef mij een groot huis, Heere geef mij enzovoort. Dat bidden wij elke dag. Nee, no, we moeten bidden, Heer, uw koninkrijk komt. Is een tegenwicht. Tegen het koninkrijk van de tegenstander. Oké? We bidden, uw koninkrijk komt. Dat betekent als je dat bidt, Heere, uw wil geschieden. Denkt u meteen, Heere, uw wil geschieden in mijn leven. Dat is mooi. Maar uw wil geschieden in deze wereld. Daar staan wij niet bij stil. Uw wil in deze wereld. En als wij niet bidden, staan we achteraan. Als wij niet bidden, komt er geen overwinning, komt er geen doorbraak in deze wereld. U wil geschieden, ook in ons leven, dat weten we. Daar zijn we zoveel mee bezig, met onszelf. Heer, wat wilt u met mij? Heer, wat moet ik doen? Heer, moet ik pastor worden? Vooral dat. Je struikelt over pastors. Heer, dit, Heer, dat in mijn leven. Heer, moet ik zo doen, moet ik zo doen? Nee, Heer, u wil geschieden in deze wereld. U wil geschieden in de gemeente. U wil geschieden in uw koninkrijk. Dank u, Jezus. Om dat te bereiken, moeten wij bidden. Moeten wij bidden. En de Heer zegt, bid. Als je bidt, als eerst haalt hij aan, uw naam wordt geheiligd. Ja, dat is belangrijk. Dat Gods naam geheiligd wordt. Dat wij de Heer prijzen. Dat wij de Heer loven. Als je de Heer prijst, heb je iets om de Heer te prijzen. Ja? Als je een broeder prijst, heb je iets om te prijzen. Je prijst niemand zomaar. Je doet heel bewust. We zijn geen robotten. Of robots, wat ze zeggen in het Nederlands, weet ik niet. Maar wij zijn mensen. Door God geroepen. We zijn kinderen Gods. We zijn eigendom van Jezus. Uw naam wordt geheiligd. Uw naam wordt verhoogd. Dat moet centraal staan. Niet mijn naam wordt verhoogd. Niet uw naam wordt verhoogd. Daar heb ik iets tegen mensen die in de kerk komen om gezien te worden. Dat anderen ze zien, dat anderen hen geweldig vinden in wat zij doen. Nee, Heere God, uw naam wordt geheiligd. Uw naam wordt geloofd en geprezen. Het gaat, Heere, om uw koninkrijk. En dan bidden wij, Heere, uw koninkrijk komen. Er moet een diep verlangen in ons zijn. Een diep verlangen. Als je dat niet hebt, dan gaat ander verlangen van deze wereld gaat overnemen van de tegenstander. En de tegenstander wil een kernoorlog.
Satan wil een kernoorlog. Je staat niet bij stil. Oké? Maar wij moeten gaan geloven dat God bestaat. Dat God waarachtig is en zeer te prijzen is. Als wij dat willen, dan moeten wij bidden. Als wij dat willen, moeten wij de wil van God de ruimte geven. In ons leven, in onze gemeente, in Gods koninkrijk. Dank u Jezus. Dat zijn 2 gebeden. Uw koninkrijk komen. Tweede gebed, uw wil geschieden. Dat bidden wij. We mogen het bidden. We mogen bidden. Heer, uw wil geschieden. Heer, uw wil. Dank u Jezus, Heer. Heer, uw koninkrijk komt. Uw koninkrijk komt. Dat mogen wij bidden. Want zonder gebed komt er niets terecht. Hoort u dat? Zonder gebed gebeurt er niets. Bidden is belangrijk. Bidden beweegt de hemel. Bidden beweegt Gods tegenwoordigheid. Bidden beweegt de hand van God. Dank u Jezus. Het koninkrijk van deze wereld vecht. En doet alles om het koninkrijk van God te ontmantelen, te verdringen. En Satan is de koning van het koninkrijk van deze wereld. Hij wordt de God van deze eeuw genoemd. Oké? En zal alles doen om het werk van God te ontmantelen. Dat het moeilijk wordt onder ons. En dat zien we de mensen die opstaan. Die zeggen er bestaat geen God. God is dood. Ze proberen ons wijs te maken. Sommigen zijn al zo ver gevorderd. Die geloven in een kerk. Er zijn predikanten die niet in God geloven. Maar wel in de kerk. Ze geloven niet in God. Ze zeggen openlijk, God bestaat niet. Maar zijn wel voorganger van een kerk. Maar ze geloven niet dat God bestaat. Dus ze geloven in de kerk. Er zijn mensen ook, in onze tijd, die meer geloven in een kerk dan in de Heer. Maar de vijand, maar de kerk is belangrijk voor hen die in God geloven. Laat het duidelijk zijn. De kerk, de gemeente, is een gemeenschap van hen die in God geloven. Als je in God gelooft, behoor je niet tot de gemeente. Want de gemeente is de gemeenschap van de gelovigen. De fellowship van de gelovigen. Dank u Jezus. En dat zegt men ook tegenwoordig, om dat te elimineren, zegt men, je hebt de kerk niet nodig. Je kan God thuis dienen. Mooi niet. Je kan doen alsof je God thuis dient. Maar dat werkt niet. Je hebt de samenkomst nodig. Je hebt de fellowship nodig. Je hebt de gemeenschap van de gelovigen nodig. Dank u Jezus. En daarom zal je zien als mensen zeggen, ik ga niet naar de kerk, dat lauwheid toeslaat. En mensen nemen dan Gods geboden niet ernstig. Wat gebeurt er nu in onze tijd? Ik zeg dit, want vrees en angst. Een voorganger appte me in paniek. Hij zei, pastor, ik ben bang voor wat er te gebeuren staat. Hij heeft me openlijk gezegd. Hij zocht mijn raad. Ik ben bang, zegt hij. Bang dat er een oorlog uitbreekt over heel Europa. Alsof over heel Europa al geen oorlog is uitgebroken. Want alle landen sturen wapens naar Oekraïne. Nederland voorop. Die stoere Nederlanders. Stoere premier. Oké. Maar goed. We blijven voor hem bidden. Bid dat zijn stoerheid nederigheid wordt. Dank u, Jezus.
En mensen worden angst aangejaagd. Mensen dichtbij meneer Poetin hebben hem gevraagd om die eerste bom te gooien op Londen. Maar ik verzeker je, als ze dat gaan doen, gaan ze ook aan Amsterdam denken. Want onze regering doet heel stoer. Doet van die vreselijke uitspraken. Oké? Daarom moeten we waakzaam zijn en wakker zijn. En gaan bidden dat Gods koninkrijk komt. En misschien vindt deze preek een ernstige preek, maar de tijd waarin we leven is ernstig. We kunnen niet spotten met de Satan, die alles wil kapotmaken, verbreken. We moeten de dingen serieus nemen en nemen serieus doordat je gaat bidden, Heere, uw koninkrijk komt. Midden ooit, over ons. En als ik predigt, mijn vorige preken bekijk, en ik predik over uw koninkrijk kom, dan denk ik aan het welzijn van de gelovigen. Maar ons koninkrijk onder ons heeft veel meer. Een profeet heeft gezegd, de aard is van God en alles wat daarin is. En het is ook zo. Maar de Satan is een leugenaar. De dief gaat rond om te slachten, te stelen en te verdelgen. Maar de Heer zegt, ik ben gekomen opdat zij leven hebben en overvloed. Maar de dief gaat rond en alles wat van God is, wil je stelen. Dan willen we onze vrede stelen. Door angst in het leven van mensen te brengen. Maar kinderen Gods, daarom heb ik geprofeteerd over die atoomdreiging over deze wereld. Ik heb mijn autoriteit genomen. Soms verlang ik dat alle profeten opstaan en echt gaan spreken de dingen van God. Zoals in de Bijbel staat, zullen deze beenderen herleven? De profeet sprak, ze zullen herleven. En het is gebeurd. Herstel van Israël. Zo kunnen we profeteren. En ik heb geprofeteerd, er komt geen atoomoorlog in Europa. En met moeten meer profeten gaan profeteren in de naam des Heren. En dan weer gaan profeteren, jij wordt apostel, jij wordt dat, jij moet een gemeente beginnen. Mensen verlaten de kerk en beginnen eigen kerk van een paar mensen, omdat een profeet gezegd heeft, jij moet een kerk beginnen. En ze hebben nooit de stem van de Heer gehoord. Ze hebben de stem van een mens gehoord, in zijn overmoed uitgesproken. Oké? Laten wij spreken de woorden van God. Mensen nemen in onze tijd de geboden van God niet meer ernstig. Ze zeggen, Jezus is niet per se nodig. Er zijn meer wegen. Er zijn meer wegen. Er zijn meer mogelijkheden. Dat Jezus zegt, ik ben de weg. Maar zeggen ze, dat nemen we niet serieus. Jezus wist niet wat hij zegt. Als het niet klopt, dan was Jezus, onze Heer, een fantast. Nog erger. Als die woorden die hij gezegd heeft niet waar zijn, was hij een oplichter. Oké? Maar wij weten beter. Hij heeft ons verlost uit de macht van de duisternis, of niet?